midwaai hier in Oudwoud. Ja, dat valt wel aan, maar ja, vanmiddag hebben we de tent hier. Dan komt gewoon Bram te jong. En Ruud Leeuws, dat is een zanger van het koor van Oudwoud hier, die is voor ons jongen. En dan denk ik ook dat we meer in de tent hadden dan het gebed zitten, want hoe shirten mij dit waren, hoeven we ook net te zitten. Hoeveel bus had je weer? Er lezen een stuk of 20 en met 2 kanoontjes. Doe je dit al lang? Wat zei je? Dacht je dit al lang? Vorig jaar ben we ermee begonnen. Toen weer het liedst er al een jaar, ik gewoon geen zangers, gewoon wat zitten en tentje. En de scoren weer er toen. We zijn dit jaar maar doorsmaan, maar we een partytent hebben. En die moest dan, dat ze wat gebed zitten, de meesten wat gebed zitten, shirten. En ja, dus hebben we dat verdienen om nou gewoon dit jaar krijg wat groter te doen. We verwachten vanmiddag 100 mensen. Dus we denken dat de tent vol komt. En je bent Hilda van de Bonk. Wat zei je? Je bent Hilda van de Bonk. Bewust eerst kabintknallers. Ja, ja, maar de ambitie om de veiligheid te denken. Maar ja, er ben ik altijd maar een stuk of 4 man die zitten. En die houden ik wil rekening mee hoe het gaat al. Ja, dat komt wel goed.